Vandaag zijn Marjolein en Jade in Bodegraven. Een nieuwe morgen aan de Reeuwijkse plassen. Gisteravond werden we zeer gastvrij ontvangen in de villa van familie Tolbomen. Oh, doe nou het raam dicht. Kijk eens, meiden. Oh, lekker. Omdat we het zo naar ons zin hadden, is een bedankje wel op zijn plaats. De zomersafari, het is hier zeer oké een woord. Oh, nou hartstikke leuk, dankjewel. Ja, ontzettend bedankt. Doeg. Door naar het volgende avontuur. Richting Boskoop en kijken wat we tegenkomen. Hallo? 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 Na de vette hap van gisteravond is het tijd voor wat gezonds. Mogen we wat fruit van u? Uit de boom? Wat pruimen? Maar ik wil niet, wat zegt u? Ik wil niet op de televisie. Maar mag ik dan wel wat fruit pakken? Je mag wat fruit pakken, maar pas op, want er zitten soms beesten op en die... Nee. Maar niet alles kaal. Nee, nee. Niet alles kaal, nee. Is dit wel rijp? Hij is een beetje zuur. Lekker hoor, die boskoopse pruimen. Maar nu nog een slaapplaats. We hopen op onderdak in de kerk van Bodegraven. Hallo, joehoe. Maar niemand thuis. Een stukje verderop staat een molen. Bourgondisch genieten in het groene hart. Echt iets voor ons, Marjolein. Ja. Maar ik wil vooral in de molen slapen. Probeer? Ja. Werkt u hier? Ja. Zouden wij vannacht in de molen kunnen slapen? Nou, ik weet niet of mijn baas dat goed vindt. De molen is niet van mij. Oh. Ik wil wel iemand bellen om te vragen of het mag. Oh, ik wil zo graag in de molen slapen. Ja, het mag. Het mag? Ja. Gewoon gratis? Ja. Marjolein! High five. Woehoe! Molen de Arkduif is een stenen windkorenmolen. Geschat wordt dat hij ongeveer 300 tot 400 jaar oud is. Een paar jaar geleden is de molen gerestaureerd. Hoe is de sfeer hier in deze molen, denkt u, midden in de nacht? Helemaal rustig. Niets kraakt of is enger? Nee, denk het niet. Top! De Arkduif is toevallig ook een bierbrouwerij. Van de baas krijgen we een proeverij. Misschien moeten dat glaasje een beetje klein blijven als het er 10 zijn. We doen gewoon 10 kleine slokjes. Proost, proost. Supermoe. Wel te rusten. Wel te rusten.